Hallo Peter. Ah, Jij bent onlangs gestopt in de archiefwereld. Je bent met pensioen gegaan. dat klopt. Vertel eens, hoeveel jaar heb je dat gedaan? Nou, heel veel jaren. Ik ben ooit begonnen in Groningen. Toen ben ik in Middelburg terechtgekomen. En in totaal heb ik in het archiefwezen gewerkt vanaf 1972. Dus dat is echt een hele heel lange lang. periode. Ik moest er gewoon uit. Ja. 65,5 en dan houdt het op, hè? En jij weet natuurlijk na al die jaren werken voor de gemeente Middelburg of in de gemeente Middelburg, weet je ontzettend veel van de stad. Vertel eens een leuk verhaal aan ons. Nou, dit is wel leuk, die plek waar we nu staan. Kijk, Middelburg speelt onder de naam Rittenburg ook een rol in de romans van Leonard Huizinga. De zoon van de grote historicus Huizinga die op Torenvliet heeft gewoond. En die heeft een aantal van die Adriaan en Olivier romans, een soort schelmenromans geschreven. En toen leek het mij wel leuk, want ik zat ook in de straatnamencommissie om die naam Rittenburg te gebruiken voor de nieuwe wijk. Want in die nieuwe wijk die er nu komt, buiten het centrum, daar zijn de straten... Bij Torenvliet is dat, Bij hè? Torenvliet in de buurt, er zijn de straten genoemd naar schrijvers. En het is zo dat het wel leuk is om overkoepelende naam te bedenken, dus Rittenburg. Nou, Rittenburg speelt dus een rol in die boeken. En in een van die boeken gaan Adriaan en Olivier proberen om met de auto de trap van het stadhuis van Rittenburg op te rijden. Deze trap waar we nu staan. Deze trap waar we nu Ja. staan. Dus dat is wel een hele mooie. Het stadhuis is natuurlijk een prachtig gebouw. Daar heb ik veel mee te maken gehad in mijn werkzame leven. Want ik was ook conservator van de stadhuiscollectie. Peter Blom heeft mij nu opgevolgd, die gaat dat nu doen. En dus het is een heel leuk gebouw, wat ook een rol speelt in een roman. Het heeft trouwens in de oorlog natuurlijk ook een belangrijke rol gespeeld, behoorlijk verwoest. We hebben ook dat schilderij van Kimpen hier hangen. Er was een hoop te doen toen ik nog zo'n schilderij wilde aankopen, want die schilder was fout geweest, dat mocht niet allemaal. Storm in een glas water, het hangt nu in het Rijksmuseum. En nog een leuke anekdote die met het stadhuis samenhangt. Hier om de hoek werd de Noordstraat met de ketting afgesloten als de Vroede Vaderen vergaderden. Dus als B&W aan het vergaderen waren, moest het stil zijn. Niet zoals nu met de ijsbaan op de achtergrond uiteraard, want dat mocht niet in die periode. Het moest stil zijn, want dan konden ze rustig vergaderen. Geen verkeer, alle verkeer werd stilgelegd. En in welke tijd was dat? Nou, dan hebben we het voor de oorlog. Ja. Jaren 20, Oh, zo, oké. Dus niet eens zo heel erg lang geleden, maar dat deden ze vroeger, dat soort dingen. Nou, leuk om te horen. Tijden zijn wel veranderd. Wat dat Ja, betreft. zonder meer. En ik blijf me met de geschiedenis van Middelburg bezighouden, Edwin, want ik blijf nog een poosje zitten in de monumentencommissie van Middelburg. Ik blijf nog betrokken bij een aantal boekenuitgaven en zo, dus ze zijn nog niet van me af. Middelburg 800 ben je ook bij betrokken, Daar toch? ben ik, ja, bij dat boek. Nou, dat gaan we met belangstelling lezen. Ik zeg namens alle Middelburgers bedankt voor al je diensten en je kennis en we hopen dat we er nog regelmatig een beroep op mogen doen. Oké, graag gedaan.